systeem, maar vuur de wagen houden vier een goed idee. Een dikke bulles van papier maché, vier hamerde en sjoesterde bis 3 uur in de nacht. Het woord allemaal goed en verschunder af verwacht. Vier bouwden in het bloemenschuurtje van de kolen Frans. Maar wie het endelijk verig wordt, u zak in Ensterhand. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven door geen muur. In de boekel van het duien en de nervenram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. 2 maal afgezegd en nog te kort. 4 handen aangetrokken en met 11 maan geduid. De waan wordt even veel te goed gegooid. Wat hand voor ons gevregeld, al dat duvel geprobeerd. Van al dat sjurgen is ons bouwde waan verschangeleerd. 4 handgetjes op lager, maar verkriegen het niet goed. Nu belt toch met de brandweer, want er wordt toch het al goed. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven door geen duur. In de boekel van het duien en de nervenram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. 2 maal afgezegd en nog te kort. 4 handen met de deur gezegd en handen heng voor kweten. 4 druimden van de eerste dienst en kunnen 4 vergeten. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven door geen duur. In de boekel van het duien en de nervenram kapot. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. 2 maal afgezegd en nog te kort. 2 maal afgezegd